welkom bij dit webinar van EG Innovations. Vandaag gaan wij het hebben over hoe synthetic monitoring ervoor zorgt dat IT meer grip heeft op de beschikbaarheid van de IT-dienstverlening, maar ook op de prestaties, de ervaren prestaties tijdens de dagelijkse operatie. Voordat we verder gaan, een huishoudelijke mededeling. Aan het einde van de sessie hebben we wat tijd voor vragen. Dus heb je vragen, stel ze in de GoTo-app. Er zit een questions tabblad. Stel daar je vragen, dan proberen we die aan het eind van de sessie te behandelen. En dan geef ik nu het woord aan mijn collega Barry Schiffer. Ja, dankjewel. Nou, om te beginnen, hoe herken je nou de signalen om grip te houden op de werking van applicaties in je omgeving? Er zijn in de gesprekken die wij voeren met klanten, zijn er een aantal uitdagingen die we regelmatig terugzien. En de eerste is natuurlijk, eigenlijk moeten gebruikers gaan bellen voordat wij als IT-afdeling weten dat er problemen zijn. Dat wil je natuurlijk eigenlijk voor zijn. En als tweede, hebben wij nou de juiste inzichten in, als er uitval is in de omgeving, weten we dan ook in welke mate dit de business raakt. Welke functionaliteit valt er dan weg als er bijvoorbeeld een database query of een database server niet goed werkt. En wat zijn nou de normale applicatieprestaties? Dus als een gebruiker klikt op het openen van een dossier of een dossier opslaat, hoe lang duurt dat dan normaal? Zodat we daarop, op die afwijking kunnen gaan acteren. En zeker voor SaaS-applicaties geldt natuurlijk, hoe houden wij nou grip op de prestatie van die SaaS-leverancier? Werkt de applicatie zoals we dat hebben afgesproken? We kunnen die nu eenmaal niet echt monitoren op het backend. Dat is allemaal door die SaaS-leverancier geleverd. Maar we willen natuurlijk wel weten of onze gebruikers de juiste performance krijgen en of dat over tijd verandert. En wat is, mocht je al gebruik maken van een oplossing voor synthetic monitoring, om die applicaties functioneel te testen, hoe complex is zo'n oplossing dan? Heb je voor het maken van scripts, heb je daar developers voor nodig, ervaring met het coden van scripts en dat soort dingen? Voordat we beginnen met het inzoomen op synthetic monitoring, wat bedoelen we daar nou precies mee? Nou, wij maken een onderscheid binnen synthetic monitoring tussen een stukje functionele validatie en een stukje technische validatie. En bij de functionele validatie valideren wij de functionele handelingen die een gebruiker kan doen binnen een applicatie. En we noemden net al het voorbeeld van het openen van een dossier. En bij een technische validatie doen we eigenlijk snelle checks, simpele checks, die heel veel waarde geven om technische afhankelijkheden van zo'n applicatie te testen. Denk aan informatie ophalen via een REST API, uit bijvoorbeeld externe systemen van externe partijen, of het ophalen van informatie uit databases. Nou, als we nu kijken naar een voorbeeld van zo'n functionele validatie, dan starten we met het openen van bijvoorbeeld een virtuele werkplek, een Azure Virtual Desktop. We gaan daarop inloggen, vervolgens halen we de desktop op, starten we een stukje software, genereren een rapport, sturen misschien een e-mail met dat rapport en vervolgens loggen we uit. Dit is een voorbeeld van een functionele validatie waarbij we iedere stap met een robot testen. Nou ja, waarom kies je voor synthetic monitoring? Het is echt sturen op de uitkomst in plaats van sturen op techniek. Natuurlijk is het monitoren van techniek heel belangrijk. Dat doen we als EG ook al jaren. Maar het sturen op uitkomst, daarmee gaan we echt zien van wat ervaart die eindgebruiker nou als die met een applicatie werkt. Dat doen we automatisch 24/7, dus op ieder moment van de dag. En we kunnen hiermee een directe koppeling leggen tussen de handeling van een gebruiker en een proces. Simpelweg door zo'n handeling te definiëren, een bepaalde naam te geven. Vervolgens krijgen we real-time feedback en natuurlijk alarmering op het moment dat we zien dat een bepaalde handeling niet meer werkt. Of dat de performance lager is dan wat we verwachten, wat we automatisch baseline. Vanuit al die informatie die we ophalen kunnen we automatisch heel transparant SLA en XLA rapportages genereren die ook automatisch met de klant kan delen. En daarnaast hou je regie op SaaS-applicaties, waarbij eigenlijk synthetic monitoring de enige manier is om daar zelf enigszins inzicht in te houden en niet hoeft uit te gaan van wat die SaaS-leverancier je vertelt over de performance. Ja,
En voordat we dan verder gaan naar het behandelen van de verschillende synthetic monitoring opties die we binnen onze oplossing hebben, zal ik even een korte introductie van onze oplossing EG Enterprise geven. Allereerst, EG Enterprise is een single pane of glass oplossing voor diverse monitoring en observability scenario's. Zo kunnen wij uitgebreide monitoring aanbieden van bijvoorbeeld fysieke werkplekken en virtuele werkplekken. Maar ondersteunen we ook diverse type applicaties. Denk aan SaaS en webapplicaties, maar ook legacy applicaties, client server applicaties, moderne applicaties en containerplatformen. En we monitoren in feite iedere infrastructuur. Dat kan zijn een on-premises infrastructuur of een cloud gebaseerde infrastructuur of natuurlijk ook een hybride infrastructuur. En doordat we die brede ondersteuning hebben, kunnen we ook echt end-to-end ketenmonitoring aanbieden van de IT-dienst zelf. En uiteindelijk de IT-teams proactieve inzichten geven, zodat er automatisch aangegeven wordt als er problemen zijn, waarop vervolgens handmatige dan wel geautomatiseerde mitigerende acties kunnen plaatsvinden. Dit zijn een aantal voorbeelden van diverse AIOps functionaliteiten in ons product. En uiteindelijk kunnen we naast die technische monitoring van de individuele componenten in de keten, kunnen we ook de keten valideren op basis van synthetic monitoring, waarbij we een functionele test uitvoeren of de keten zelf of de dienst zelf echt functioneert voor de eindgebruiker. En daarnaast gebruiken we synthetic monitoring ook om uiteindelijk diverse afhankelijkheden in die keten individueel te testen, om te weten waar uiteindelijk de impact zit en de problemen vandaan komen. EG Innovations bestaat ruim 25 jaar en inmiddels hebben we, zoals je kunt zien, een brede ondersteuning van verschillende technologieën opgebouwd. En meer dan 650 technologieën inmiddels. En voor onze ontwikkeling van die technologieën, maar ook in het onderhoud van die technologieën, zijn een aantal punten heel belangrijk. En de eerste is context. En dat betekent voor ons dat de software in staat moet kunnen zijn om te begrijpen of een technologie gezond is. Dus of het goed functioneert, of het goed presteert. En ook de informatie moet ophalen dat als er problemen zijn, dat je ook erachter kunt komen direct van ja, waar zit dan de oorzaak van het probleem. Dat is eigenlijk gekoppeld aan het volgende punt, detectie en signalering. Op basis van die context hebben we statische thresholds in het product kant-en-klaar aanwezig. En ook dynamische thresholds. Dus dat zijn thresholds die zelflerend zijn, die automatisch een baseline leggen, waarbij je afwijkingen definieert om er snel achter te komen als er problemen zijn. Dus dat is die detectie. En op het moment dat er problemen zijn, dat ook de IT-teams automatisch daarvan gesignaleerd worden. Het kan bijvoorbeeld met koppelingen tegen ITSM-oplossingen, zoals een Topdesk en een ServiceNow. Maar dat kan ook op basis van bijvoorbeeld een Teams-bericht of een WhatsApp-bericht of natuurlijk een mail of een sms. En we hebben ook een eigen native app voor Android en voor iOS, waar je natuurlijk ook op gealarmeerd kunt worden. Derde punt zijn intuïtieve inzichten, zoals ik het noem. Dus dat zijn ingebouwde dashboards en rapporten, wederom op basis van de context, zodat je heel snel tot de juiste inzichten gaat komen. Een veel besproken onderwerp tegenwoordig is ook dat onze oplossing echt als een soevereine monitoringoplossing neergezet kan worden. En die kan dan ook meebewegen, onafhankelijk van strategische productkeuzes die in het IT-landschap gebeuren. Goed om daarbij te vermelden is dat ons hoofdkantoor in Singapore staat en we ook een volledig on-premises inrichting kunnen hebben. Dus een draait de volledige monitoring on-premises, zonder internetafhankelijkheid, dus ook wel air-gapped. Dan gaan we nu over, zou ik zeggen, naar de diverse opties die wij bieden voor synthetic monitoring. We hebben 4 categorieën en Barry zal de eerste categorie behandelen. Ja, de eerste categorie zijn voorgedefinieerde applicaties. Eigenlijk de meest eenvoudige manier om te starten met synthetic monitoring. Maar wat zijn nou voorgedefinieerde applicaties? En we hebben voorgedefinieerde, dus out-of-the-box templates voor bijvoorbeeld virtuele cloud, desktops en applicaties. Dus denk aan Citrix-omgevingen, Azure Virtual Desktop, Windows 365, dat soort zaken. De configuratie is ontzettend eenvoudig. Wij hebben de scripts gemaakt die we gebruiken om te testen.
En het enige wat nodig is het invullen van een URL, dus het webadres waar je naartoe gaat voor die dienst, van Storefront, van AVD. De credentials waarmee we gaan testen, dus het user account waarmee we de test uit gaan voeren. En eventueel een secret key van een MFA-code. Natuurlijk ook ontzettend belangrijk dat we dat out of the box ondersteunen. En de simulatie is mogelijk vanuit één of meerdere locaties en machines. Dus dat betekent dat je bijvoorbeeld kan zeggen van ik heb een aantal hoofdkantoren. Of misschien een kate als het gaat om een bouwbedrijf. Waar je zo'n agent neer kan zetten om continu te blijven valideren of die dienst ook daadwerkelijk werkt. Als we het dan hebben over voorgedefinieerde applicaties, dan hebben we het aan de ene kant over logon simulatie. Dus Citrix Virtual Apps en Desktops, Omnis Horizon. Al dit soort desktops, we ondersteunen nog veel meer, zijn native binnen EG gebouwd en kan je dus direct mee starten. En dat is echt een proces van 10, 15 minuten en je simulatie loopt volledig. Daarnaast hebben we applicatietemplates, dus specifiek voor Exchange Online, SharePoint, Teams, waar we onze agents dus ook echt daadwerkelijk e-mails gaan versturen en ontvangen. Kijken hoe lang dat duurt, kijken hoe lang de mail onderweg is, of als we een SharePoint document openen en sluiten, inchecken, uitchecken. Kijken hoe lang dat soort handelingen duren, om echt een goed gevoel te krijgen bij als een gebruiker nu dit document opent, dan kost dat dus zoveel tijd. Voorbeelden van hoe dit er dan in het product uitziet. Dit is een voorbeeld van een Citrix werkplekomgeving, waarbij je ziet dat onze agent gaat connecten naar dan wel Storefront of de Netscaler Gateway, een stukje authenticatie uitvoert, ophaalt welke desktops en apps die gebruiker tot zijn beschikking heeft, de IK-file downloadt en vervolgens de sessie opzet. Iedere stap wordt gemeten, iedere stap wordt gebaselined en iedere stap wordt functioneel beoordeeld. Dus op het moment dat er iets fout gaat in die cyclus, dan komt er een alarm, maken we automatisch een screenshot en zie je dus direct van wat was er nu aan de hand. Natuurlijk zien we dat ook in meer detail, waarbij we natuurlijk ook echt in kunnen zoomen op hoe lang duurde iedere stap dan, wat is de beschikbaarheid over tijd en dat soort zaken. Als we meerdere published apps of published desktops aan het testen zijn, dan kan je die ook mooi in één overzicht zien op het Synthetic Monitoring Dashboard. Dit is ook weer een out-of-the-box dashboard wat we laten zien. En daarna kunnen we in gaan zoomen op rapportages, waarbij we over tijd heel eenvoudig kunnen laten zien van wat was de succesratio van de simulatie, dus wat was de uptime van de omgeving. Niet op basis van allerlei technische componenten, maar echt op basis van eindgebruikersfunctionaliteit. Dit soort rapporten, daar gaan we natuurlijk steeds verder de diepte in. Dus voor iedere stap ga je dat vervolgens uitsplitsen naar wat was de beschikbaarheid, wat was de doorlooptijd. In dit geval zien we dat de IK-file slecht gedownload kon worden. Dus je kan ook gelijk zien, niet alleen naar wat was nou mijn prestatie over de laatste dag, week, maand, maar ook naar welk stapje in het proces heeft er dan invloed op dat totaal. Zodat je daar snel op in kan springen. Voor Exchange hebben we dit soortzelfde dashboards, waarbij je dus ziet in één oogopslag van werkt het inloggen, werkt het ophalen van de inbox, gaat dat ook lekker vlot. Ook hiervoor hebben we die rapportages weer beschikbaar, waarbij je dit over tijd kan zien. En je ziet hier al dat dit heel erg lijkt op de rapportages die we ook hebben voor bijvoorbeeld een Citrix Zenap omgeving. Dus je krijgt een generieke omgeving met resultaten waar je gewend aan bent en die je verwacht. Hetzelfde hebben we voor Microsoft Teams. Waarbij onze agent dus ook echt daadwerkelijk via Teams gaat verbinden met Teams Online. Een call gaat opzetten, de kwaliteit van die call, de packet loss, al dat soort zaken op gaat halen. Natuurlijk, als er problemen zijn bij Microsoft, kunnen we daar zelf niet zoveel aan veranderen. Maar dit zou natuurlijk ook prima, als het maar één kantoorlocatie is waar we dit probleem zien, aan de internetverbinding op dat kantoor kunnen liggen. Dus je kan op die manier heel snel schakelen in, ligt het aan Microsoft, kan je eventueel een ticket aanmaken bij Microsoft. De vraag is hoeveel zin dat nou heeft. Maar je kan in ieder geval ingrijpen op het moment dat het de internetverbinding vanuit je eigen kantoor is. Dan geef ik hem weer over aan Erik voor het stuk Windows en webapplicaties. Ja,
En Windows en webapplicaties zijn natuurlijk twee verschillende technologieën. Maar omdat er binnen het product heel veel overlap is in hoe we dit presenteren, wederom in dashboards en in rapporten. En omdat ze beide een no-code recorder gebruiken die identiek is eigenlijk, doen we dat nu tezamen behandelen. En nou, wat betekent eigenlijk functionele validatie van Windows en webapplicaties? Allereerst dat wij alle websites, alle webapplicaties en alle native Windows applicaties ondersteunen. Ik zal zo iets verder toelichten, maar websites en webapplicaties zullen uiteraard via een browser automatisch getest worden. En Windows applicaties, ja, daar zullen we meer de Windows desktop uiteindelijk beïnvloeden om te zorgen dat de acties gebeuren binnen de applicaties. En zo'n applicatiescript kun je uiteindelijk continu 24/7 gaan testen natuurlijk, zodat je periodiek en proactief ook de beschikbaarheid en de responstijden van die applicaties inzichtelijk krijgt. Hier kun je natuurlijk voor kiezen om op basis van een bepaalde interval echt 24/7 te testen. Maar je kunt ook bijvoorbeeld schema's aanmaken. Want misschien wil je alleen maar van maandag tot en met vrijdag tussen 7 uur 's ochtends en 7 uur 's avonds de applicatie getest hebben. Dan kan dat ook. En ik noemde net al een applicatiescript, zo noemen we dat. En uiteindelijk in zo'n script zitten meerdere gebruikersacties. En in het product, wat ik zo zal laten zien, definiëren we die weer als transacties. Zodat je ook echt in zo'n heel script, wat Barry net al een beetje liet zien, waarbij je een applicatie kan starten, kan aanmelden en acties kan uitvoeren. Dat je ook precies kunt zien op het moment dat die simulatie langer gaat duren, in welk deel van dat script dat dan zit. Zit dat dan in het inloggen of bijvoorbeeld in het ophalen van een bepaald dossier? En omdat er geen aanpassingen nodig zijn aan jullie applicaties, noemen we dit blackbox monitoring. En je kunt zo'n script uiteindelijk op meerdere locaties ook uitvoeren. Dus het kan natuurlijk zijn dat je meerdere vestigingen in Nederland hebt, of misschien ook zelfs vestigingen buitenland. En dat er signalen vanuit gebruikers komen, misschien zeker vanuit het buitenland, dat de prestaties tijdens het gebruik van een bepaalde applicatie slechter zijn. Dan kun je dat ook beter in kaart brengen door op die beide locaties zo'n simulatie aan te gaan zetten. En daardoor krijg je dan uiteindelijk een geautomatiseerde baseline van zowel de prestaties als ook de beschikbaarheid van je applicatie. En dat kun je dan uiteindelijk natuurlijk in rapporten mooi inzichtelijk maken, wat ik zo zal laten zien. En op het moment dat er afwijkingen gedetecteerd worden, dan kun je wederom daarvan gealarmeerd worden. Nou, wat ik al zei, technisch is er natuurlijk een verschil tussen een webapplicatie en een Windows-applicatie. En ook in het product gaan we daar net iets anders mee om. Dus bij een webapplicatie gebruiken we in feite browser automation. En tijdens een recording die we uitvoeren op een machine die erop voorbereid is, zullen wij uiteindelijk de HTML-objecten, ook wel de DOM-objecten, Document Object Model objecten, die zullen wij gaan opnemen. En bij een Windows-applicatie zijn natuurlijk meer de toetsencombinaties en de muiskliks als het ware die we gaan opnemen. En dat doen we daar voornamelijk op basis van OCR en beeldherkenning, wat ik zo ook weer iets verder zal toelichten. Dus vanuit de techniek hebben we in feite een machine waar onze recording software op staat. En op het moment dat je een recording hebt gemaakt van een applicatie, dan sla je die recording op de EG Manager, dat is ons servercomponent. En op het moment dat je een aanpassing aan zo'n script moet gaan maken, dan kun je prima ook op een andere machine die ook weer de software bevat, een aanpassing gaan doen. En wederom natuurlijk het script op de manager zetten. En uiteindelijk wil je dat script op meerdere of één op meerdere machines wil je dat gaan simuleren. Dat kan prima, zoals ik al zei, vanuit meerdere locaties kan dat ook. Die machines kunnen fysiek zijn of virtueel en die bevatten vervolgens onze agent. En op het moment dat je die machines configureert om een bepaalde simulatie van een applicatie uit te voeren, dan zorgt de EG Manager ervoor dat die agents de juiste scripts bevatten om ook daadwerkelijk die simulaties uit te gaan voeren. Nou, die simulaties die worden vervolgens op die machines uitgevoerd. De resultaten daarvan worden lokaal gecached en vervolgens teruggemeld aan de EG Manager, zodat je die ook in de console inzichtelijk kunt hebben in dashboards en in rapporten. Als we dan iets meer inzoomen in hoe het werkt om een applicatiesimulatie op te nemen en ook te bewerken,
Dan starten we natuurlijk met het opnemen. En dat doen we dus met de EG Simulation Recorder, die meekomt met de EG Agent en die dus over het algemeen automatisch op meerdere machines zal staan. Als we werken met een webapplicatie, dan geven we ook de URL van die applicatie op. En op het moment dat je dan op de opnameknop klikt in de Simulation Recorder, start automatisch de browser en de URL die is opgegeven. En kun je starten met het opnemen van alle acties. Als we kijken naar een Windows-applicatie, dan zijn er een aantal mogelijkheden. Je kunt bijvoorbeeld vanuit de Simulation Recorder een actie aanmaken om in feite de executable van de applicatie direct aan te roepen. Of je kunt natuurlijk als alternatief werken met bijvoorbeeld het runscherm, de Windows R-toets. En dan de executable intypen of misschien zelfs via het startmenu of de quick launch bar. Verschillende manieren dus om de applicatie te starten. En op het moment dat de applicatie gestart is, ga je in feite het script wat je vooraf hebt bedacht met het gebruikersaccount wat je hebt voorbereid uitvoeren binnen de applicatie. Dus dat moet echt natuurlijk een representatief beeld geven van wat een gebruiker mogelijk ook zou uitvoeren. Nou, heb je dat allemaal uitgevoerd, dan stop je de opname en kun je hem gaan bewerken. Voordat we daarin gaan, even een kortere of een extra toelichting rondom de beeldherkenning en ook de OCR-herkenning. Want tijdens zo'n opname wil je wellicht wel extra valideren of de output die je op het scherm terugziet, of die er ook wel echt is. Hè? Dus hetgeen wat je verwacht, of dat er ook is. Stel dat je een bepaald record opvraagt en je verwacht in het scherm misschien meneer Jansen te zien, dan kun je met de OCR-herkenning ook daadwerkelijk controleren of die output op het scherm uiteindelijk te zien is. En dat en ook andere zaken kun je ook gebruiken bij webapplicatiesimulatie. En zo kun je in feite een uitstap maken vanuit de browser naar in feite de Windows desktop. Want misschien worden er bepaalde extensions gebruikt of wil je een bestand downloaden en valideren of de inhoud van dat bestand ook weer is wat je verwacht. Of je wilt een bestand uploaden. Dat zijn allemaal Windows dialoogschermen. En ook die kunnen wij afhandelen vanuit de webapp simulatie. Dus dat is een gecombineerde technologie in feite. Het bewerken van het script, ook dat doen we vanuit de Simulation Recorder. Aan de rechterkant zie je nu een voorbeeld van een opgenomen script en ook al een bewerkt script. Want een van de eerste zaken die we vaak doen, zijn de transacties die herkend zijn aanpassen. Dus de naam aanpassen bijvoorbeeld en eventueel transacties toevoegen. Omdat dat geeft uiteindelijk het inzicht binnen de applicatie van waar binnen de applicatie gaat het fout of waar binnen de applicatie gaat misschien na een applicatie-update de simulatie langer duren. Dus zo kun je allerlei applicaties toevoegen. Je kunt natuurlijk ook acties toevoegen. Je kunt ook acties aanpassen als een applicatie wijzigt. En hier kun je ook opschoonacties, opschoontaken toevoegen. En zoals je ziet kun je een opschoontaak ook een bepaalde conditie geven. Dus moet die taak altijd uitgevoerd worden aan het eind van het script. Of alleen als het script succesvol is of faalt. En zo kun je er bijvoorbeeld voor zorgen natuurlijk dat de applicatie altijd alsnog gesloten wordt. Of dat bepaalde bestanden die je aanmaakt tijdens de simulatie, dat die ook weer netjes opgeschoond worden. Vervolgens sla je het script op, zoals ik net had uitgelegd. En kun je het script ook testen. Er zit ook een play-knop. En als je daarop klikt, dan gaat eigenlijk het script zoals je dat hebt opgenomen en bewerkt, automatisch afspelen, zoals in dit voorbeeld. En als het dan succesvol is en goed werkt, kun je hem natuurlijk uploaden naar de manager en een schema definiëren, zodat dat continu getest wordt en gevalideerd wordt. Nou, op het moment dat je dat hebt gedaan, hebben we de data uiteindelijk verzameld en kun je gebruik maken van onder andere ingebouwde dashboards. Dit is een dashboard wat een overzicht geeft van de Windows simulaties, waarbij je kunt herkennen dat de simulatie zowel in de EU draait als ook in de United States. Dus vanuit meerdere locaties. Je kunt zien wanneer een script voor het laatst is gedraaid, of het succesvol was, hoe lang die gehele doorlooptijd was. En ook een klein beetje een beeld krijgen van de trend in de laatste 2 kolommen. En daarop kun je inzoomen. Dus als je op een van die scripts klikt, kom je eigenlijk in een nieuw dashboard, waarbij we een soort van een topologie view geven van de verschillende, dus meer grafische overzicht geven van de verschillende stappen die
binnen de applicatiesimulatie gebeuren. Per stap zie je weer hoe lang het duurt en of het succesvol is of niet. En wat we ook zullen doen hier, op het moment dat een stap niet succesvol is, dan halen we een schermafdruk op en die bewaren we ook. Zodat je dat ook achteraf terug kunt kijken. Dus als je een rapport draait, kun je ook vanuit het rapport weer eventueel de schermafdrukken zien om te herkennen eigenlijk of dat het script bijvoorbeeld iedere keer op hetzelfde stukje faalt. En optioneel kun je ook een schermafdruk maken op het moment dat het script succesvol is, zoals in dit voorbeeld. En vervolgens kun je in alle details natuurlijk inzoomen om te zien per stap hoe lang het heeft geduurd, hoe vaak het opnieuw geprobeerd is, dat soort zaken. En uiteraard hebben we niet alleen een dashboard, maar ook diverse rapporten, waarbij je kunt zien per script of per script met meerdere locaties, of er verschillen te vinden zijn, of dat het script altijd succesvol loopt. En ook, zoals je kunt zien in de timeline, als die faalt, of dat misschien iedere keer op eenzelfde tijdstip is, of dat dat op verschillende tijdstippen is. En hier kun je ook weer naar beneden scrollen. En dan kun je per transactie in het script zien hoe lang het script gemiddeld duurt en wat de maximale waarden zijn om gewoon een goed beeld te hebben van de prestaties uiteindelijk van je applicatie. En dan gaan we nu naar de volgende, die Barry zal behandelen. Ja, dus protocolmonitoring, ook al genoemd, eigenlijk ik vind eigenlijk een van de leukere en meest krachtige features die we hebben. Dus als we kijken naar voorgedefinieerde applicaties, zit het een beetje in die lijn. Alleen hiermee testen we vooral technische afhankelijkheden die achter een applicatie liggen. Waarbij de agent, en dat kan dezelfde agent zijn als die de simulatie uitvoert, een specifiek verzoek stuurt naar een backend systeem. Hierbij kijken we natuurlijk van, krijgen we verbinding met dat systeem? Wat is de reactietijd? Wat is het antwoord dat we krijgen? Is dat het goede antwoord of is dat misschien een foutmelding? En op basis daarvan kijken we of die afhankelijkheid functioneel is. Of dat allemaal goed gaat. Hiervoor hebben we verschillende templates ingebouwd. Voor bijvoorbeeld ICMP, waarbij we simpelweg een ping doen. Dat is natuurlijk een basischeck. Maar we kunnen ook op een specifieke TCP-poort checken. Dus daarmee doen we niet alleen een ping, maar kijken we ook echt of het proces draait en over het netwerk beschikbaar is wat we verwachten. Dus denk aan een port 80 of een 443 voor een webapplicatie. Nou, als we dan iets dieper de materie ingaan, dan kunnen we zelfs bijvoorbeeld een REST API check doen, waarbij we met een service account connecten naar een REST API, een bepaalde get of pull doen en kijken of het resultaat dan in lijn is met wat we verwachten. Nou, datzelfde hebben we voor een webserver, waarbij je niet altijd een volledige webapplicatiesimulatie hoeft te doen, maar waarbij we gewoon een deel van die webapplicatie kunnen benaderen als het een publieke webapplicatie is. En dan kijken van, is hetgeen wat we terugkrijgen, is dat wat we verwachten? En daarnaast voegen we daar nog een aantal dingen aan toe. Zoals bijvoorbeeld een certificate details check, waarbij we kijken, is het certificaat nog lang genoeg geldig? Is de certificate chain in orde? Zijn er bepaalde webfuncties die inmiddels wat minder secure zijn? Denk aan een poodle attack bijvoorbeeld. En daar continu op signaleren als daar iets mis zou gaan. Nou, zo hebben we dat ook voor Active Directory, voor SQL databases, waarbij we echt een query kunnen uitvoeren en het resultaat kunnen bekijken. En we hebben dit in een test voor de internet connection speed, zodat je per datacenter of per kantoor gewoon simpelweg de internetverbinding kan testen. Natuurlijk een heel belangrijk signaal op het moment dat er gebruikersklachten ontstaan. Als er wat met die internetverbinding is, dan ontstaan er allerhande klachten. Soms wat lastig om dan uit te vinden waar het aan ligt. En dat zie je dan eigenlijk direct. Nou, net als voor de eerdere voorbeelden die we al hebben gegeven, out-of-the-box dashboards, om snel te zien van, is die synthetische check, is hetgeen wat we checken, in dit geval de website van de BBC, is dat gezond? Is het web beschikbaar? Is de content die we zien wat we verwachten? Al dat soort zaken. Daarnaast kunnen we daar natuurlijk weer dieper op inzoomen. Kunnen we zelfs kijken naar content length, de response code die we krijgen en dat soort zaken. Certificate details, natuurlijk in de basis een vrij kleine check die we doen, maar wel ontzettend belangrijk. Alles wat een webfrontend heeft tegenwoordig een certificaat.
En die dingen hebben nogal eens de neiging om te verlopen. En ook al zeggen we met z'n allen dat we daar goed zicht op hebben, zien we toch vaak dat er nog problemen ontstaan. Zelfs bij hele grote platformen, zoals bij de NS bijvoorbeeld, zie je dat het nog af en toe toch misgaat. Nou, ook hiervoor hebben we weer die kant-en-klare rapporten in lijn met wat we al hebben gezien vanuit de voorgedefinieerde applicaties en ook de web- en Windows-applicaties, waarbij je instant ziet van wat was nou de beschikbaarheid over tijd. Ook weer het voorbeeld dat Erik gaf, zien we dat er bepaalde momenten van de dag zijn dat er problemen zijn met zo'n service. Denk aan als er bijvoorbeeld een backup loopt, dat het ineens veel langer duurt voordat je een respons krijgt. Al dat soort zaken zien we hier eigenlijk direct weer terug. Nou ja, met alles wat we doen, is het natuurlijk belangrijk dat we de belangrijkste dingen, de dingen die wij het belangrijkst vinden vanuit het proces, en dat kan natuurlijk per rol verschillen. Een CIO heeft andere inzichten nodig dan een product owner. En die heeft ook weer andere inzichten nodig dan een engineer die op een specifiek onderdeel zijn expertise heeft. Met onze Custom Dashboard Engine kan je letterlijk iedere metric die wij hebben in het product naar voren halen en visualiseren op een manier die past bij wat jij wil zien. En in dit geval hebben we in één dashboard laten zien van als we naar de applicatie simuleren, wat is nou de gezondheid van de applicatie? De functionele gezondheid die we testen met zo'n synthetic check. En daaronder de afhankelijkheden die we hebben met het backend aan de achterkant. Dus de technische afhankelijkheden. Dus we zien hier direct, is de applicatie functioneel gezond? Is de REST API waar we data over naar binnen halen, is die gezond? En bijvoorbeeld ook de database, of die de data snel genoeg aanlevert. Dan geef ik hem nu weer over aan Erik. Ja, dus samengevat, wat brengt synthetic monitoring en dan de verschillende opties die we bieden, uiteindelijk de organisatie. Nou, allereerst zou ik zeggen een hogere uptime, hogere beschikbaarheid van de applicaties voor de gebruikers. Komt omdat je er veel meer bovenop zit, sneller weet als er zaken niet goed werken. Dus daardoor heb je gewoon uiteindelijk minder verstoringen voor gebruikers. En op het moment dat er natuurlijk verstoringen zijn, omdat je er gewoon veel sneller bij bent, duren die verstoringen korter. En vanuit alle statistische informatie, data die we verzamelen, kun je uiteindelijk veel beter op de hoogte zijn van de digitale gebruikerservaring die ervaren wordt. En ook hiervan, zoals Barry net ook liet zien, kun je allerlei SLA en XLA rapportages maken om veel beter het gesprek aan te gaan, dan wel intern, dan wel extern. Dus je kunt gewoon echt regie voeren over je applicatie en met eventueel de rapporten ook het gesprek met de leverancier op het moment dat je bijvoorbeeld merkt dat na een update aan het SaaS-platform dat de prestaties gewoon achteruit zijn gegaan. En dit uiteindelijk met een minimale investering. Deels zit dat in de tijd. We hebben het al gehad over allerlei templates die beschikbaar zijn, waardoor het heel weinig tijd kost om up and running te zijn. En ook doordat je niet hoeft te scripten voor Windows en webapplicaties. Dit is gewoon een no-code recorder. Waarbij je echt in de GUI werkt, kost het gewoon weinig tijd om snel up and running te zijn. En daarbij denk ik goed om te melden dat voor synthetic monitoring onze licenties heel efficiënt zijn. Dus kortom, uiteindelijk heb je gewoon meer grip om de organisatie tijdig en ook periodiek te informeren en bij te sturen op basis van alle informatie die je verzamelt. Nou, wil je één of meerdere van deze opties zelf uitproberen, dan kun je een trial doen. Al eerder genoemd, we kunnen on-premises draaien. Heeft dat je voorkeur, benader ons. Maar je kunt zelf een trial starten binnen onze SaaS-omgeving. Dat kan door naar emea.eg Innovations te gaan. Binnen 2-3 minuten ben je geregistreerd. En binnen 30 minuten kun je enkele agents hebben draaien. En ook gewoon meerdere testen waarbij al direct resultaten naar voren komen. Op het moment dat je hebt geregistreerd, komen wij natuurlijk ook even in contact met je. We hebben diverse quickstart guides. Dus dat kan gewoon helpen om sneller up and running te zijn. En daarnaast, waarin ik vind het ook leuk om te doen, om gewoon samen een bepaald simulatiescript aan te maken. Om direct een stukje training on the job te geven in feite. Dan gaan we nu naar de vragen. Hier staan ook onze e-mailadressen. Dus heb je wil je ons persoonlijk benaderen? Ja, doe dat voornamelijk
zeker. Dan kijken we nu even naar de vragen die er zijn. Dan zal ik de eerste vraag aan Barry stellen. En dat is, kun je ook complexe user flows testen, zoals meerdere stappen in een portaal? Ja, ik denk dat we dat deels hebben laten zien. We ondersteunen natuurlijk zowel Windows applicaties als webapplicaties. Ik denk dat een van de meest krachtige features is dat we ook native kunnen schakelen tussen die twee. Hè? Dus stel je voor dat we een scenario hebben met een Windows of een webapplicatie. En die webapplicatie in een van de handelingen komt een ActiveX control naar voren. Vanuit een native aansturing van Chrome valt dan eigenlijk de simulatie om. Omdat we dat ActiveX control niet kunnen aanspreken. En dan kunnen we eigenlijk in het script een afslag maken. Waardoor we native doorgaan met Windows applicatiesimulatie. En ook weer op het moment dat we dan dat ActiveX control sluiten. Dan stappen we weer terug op webapplicatiesimulatie. Daarnaast hebben we ook voorbeelden waarbij je bijvoorbeeld op de achtergrond een command prompt start. Daar een commando uitvoert, natuurlijk automatisch vanuit het script. En dat de output van het commando weer als variabele naar voren kan halen voor iets wat je misschien invult in de volgende stap van het script. En dus er zijn een aantal voorbeelden, er zijn natuurlijk legio aan scenario's te bedenken. Maar ik denk dat we er zeker van kunnen zeggen dat we 99% van dit soort dingen kunnen afvangen met onze engine. Ja, dan zal ik de volgende vraag doen. Wat gebeurt er als de user interface van een applicatie verandert? Breken dan de scripts, wordt gevraagd. Antwoord is dat het ervan afhangt. Sowieso bij webapplicaties kun je er meer van uitgaan dat het niet per se hoeft te breken. Omdat, wat ik al vertelde, we slaan daar in feite de DOM-objecten op en die spelen we ook weer af. Dus zolang dat niet wijzigt, zal het script ook niet breken. Bij Windows-applicaties is een van de best practices die wij hanteren om bijvoorbeeld vaak veel met toetsenbordcombinaties te werken. Waardoor dat net even wat meer zekerheid geeft dat een script niet daardoor breekt bij een wijziging. Ook geen garantie, maar meer zekerheid. Gebeurt dit wel, dan kun je het script natuurlijk aanpassen. Wat ik al net een beetje liet zien, dat je een script eenvoudig kunt editen. En vervolgens kun je ook uiteindelijk de beeldherkenning die eventueel is opgeslagen eenvoudig aanpassen, zodat het script weer verder gaat werken. Dus het hoeft niet te betekenen dat je een script volledig opnieuw gaat opnemen. Dan zie ik een volgende vraag. Wat is precies het verschil tussen synthetic monitoring en real user monitoring? Misschien dat jij die weer pakt. Ja, een goede vraag. Ligt op zich natuurlijk vrij dicht bij elkaar. Want uiteindelijk zou je een user die je gebruikt vanuit synthetic monitoring ook terugzien in real user monitoring. Ik denk een van de belangrijkste verschillen is dat voor synthetic monitoring we eigenlijk geen aanpassing hoeven te doen aan de applicatie. Anders dan dat we een testaccount moeten hebben om het script mee te draaien. Real user monitoring vraagt, ook al is de aanpassing klein, toch iets van een aanpassing aan de applicatie. Ik zie het meer als aanvulling op elkaar. Dus bij synthetic monitoring doen we dezelfde actie iedere keer op exact dezelfde manier, waardoor je een heel repetitieve test doet en de uitkomsten echt goed kan analyseren. Bij synthetic monitoring is het ook makkelijker om te zien wat een handeling nu precies doet functioneel, omdat je dat kan benoemen in het script. En bij real user monitoring ben je een beetje afhankelijk van hoe dat in de techniek zichtbaar wordt. Dus je ziet wel dat er vertragingen zijn, maar de directe koppeling aan een functionele handeling van een gebruiker en dus het businessproces is net iets lastiger. Dus beide hebben zijn plek. Idealiter zou ik zeggen, doe het allebei. Maar zeker bij SaaS-applicaties zie je dat vaak real user monitoring niet mogelijk is. En je dus sowieso terugvalt op synthetic monitoring. Ja, dan zie ik nog een vraag over hoe onderscheid je dan een probleem wat bij Microsoft zelf ligt en een probleem in je eigen netwerk. En ik denk dat zo'n vraag gaat over synthetic monitoring van bijvoorbeeld Microsoft Teams of Exchange Online.
Dus de clouddiensten in feite van Microsoft. En wat daar belangrijk bij is om te melden, is dat onze agent die draait over het algemeen in jullie omgeving. Dus dat kan on-prem zijn of in een stukje cloud, maar laten we even zeggen on-prem. En sommige testen die zijn dan inderdaad afhankelijk van het netwerk, omdat die gaan over het netwerk van jullie zelf, dus over de switches, over de routers, over de gateway. En dan natuurlijk over de ISP-verbinding. En vervolgens heb je een stukje wat bij Microsoft natuurlijk gebeurt voor die synthetische actie. En bij sommige van die testen of metingen die we doen, kun je wel herkennen dat het echt aan de Microsoft kant zit. En dat dit een meting is vanuit het datacenter van Microsoft. En bij sommige dingen is het inderdaad wel zo dat ook in die totaaltijd het stukje van jullie eigen netwerk zit. Dus wat we daar over het algemeen doen, is dat we ook dan het netwerk zelf monitoren. En dat kan ook weer op basis van een synthetische check, om te weten wat dan de latency is van die netwerkcomponenten die uiteindelijk impact kunnen hebben op die synthetische testen van bijvoorbeeld Exchange Online. En als je die beide toevoegt, dan kun je ook op die manier de correlatie uiteindelijk gaan doen om te bepalen waar dan het probleem zit. Dan denk ik de laatste vraag, aangezien we al richting het einde van het webinar zitten. Dat is, heb je een licentie nodig per applicatie? Dan kan jij die denk ik wel weer beantwoorden. Dat is een beetje een lastige vraag. In de basis vanuit de techniek zeg ik nee. We kunnen uiteindelijk is de licentie binnen EG is afhankelijk van het aantal agents wat dit soort testen uitvoert. En niet zozeer vanaf hoeveel applicaties test je nou met zo'n agent. Dus het is zeker niet nodig om een licentie per applicatie te hebben. Het is ook zeker niet nodig om wat je nog wel ziet als je specifiek de synthetic monitoring wereld kijkt, een licentie per medewerker in het bedrijf, wat natuurlijk enorm op kan lopen. Wij tellen simpelweg gewoon de agents die de testen uitvoeren. Waardoor je in ieder geval vooraf een heel goed en duidelijk beeld krijgt van wat de kosten zijn van EG. En het verder niet afhankelijk is van hoe complex is zo'n applicatiescript nou, of hoe vaak wordt een meting uitgevoerd. Dat zie je ook nog wel eens. Dus het is simpelweg, hoeveel agents gaan dit soort testen uitvoeren? En dat is waar het licentiemodel op gebaseerd is. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer zien? Abonneer je op ons kanaal en volg ons op LinkedIn.